Dit is de podcast van Omroep Friesland. Goeie en welkom bij Noorderwind Live. Het is Wensje en het zitten we altijd in onder de tafel in het café uitnodigen om over zijn of haar muziek te praten. Of het is misschien soms een keer uit de organisatie waar je wat dan ook. Je wordt een echte muzikant, hij is al heel lang dwaande. Zea, zij is eigenlijk zijn bandnaam, maar intussen is hij solo. Maar hij zit dan ook weer bij die ex. Ik had eigenlijk hoor Arnold de Boer. Van origine komt hij uit Makkum bij. En al een tijdje wenachtig in Amsterdam. Het is even een heel kwart door de bocht, Arnold, maar leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dank je. Reden dat je uitnodigen is het album. Wist nog dat er niet wie. Ik ga hier een mooi boekwerk in een hand, maar er komt ook nog een vernielversie van je ook, of niet? Komt ik op LP, ja. En dan komt er een mooi boek bij. Ja, en dat op vinylformaat dan, van 32 pagina's. En dit is, bij de cd is ik een mooi boekje worden eigenlijk. Hè. Maar alle teksten en alle oerzettingen erin. Ja, en tekeningen en zo. Ja, van alles wat. Hartstikke mooi. 15 nummers erop. En daar gaan we wijdwijdig over praten. Eerst even over die zelf, Arnold. Want ooit binnen in Makkum. 74 ook. Ja. Hoe wie die jeugd? Wie het muzikale jeugd of niet? Ja, absoluut. Ja, toen ik zei samen wie en mijn broer Wim, een jaar ouder, toen zei hij het al van, je kan wel mij herinneren met de drumband. En we winnen nog te lied soms aan trommel, zo'n snare drum te sjouwen, maar we konden wel met de bekkers. Dus, we kregen al wel trommelles toen, dat noemden we toen nog trommelie, van Fakko Dam, uit Snits. Fakko, ik word bekend van de zware jongens en dat soort dingen. Ja. En die stiet er nog steeds voor bij Halleluja maken bij de drumband. En daar hebben we een hele soort van leer. Dus toen begon het al. En later op trompetles, ik bij de harmonie, bij het harmonieorkest. En toen in de big band op Squallen bij het Bogeman College. Heel veel geleerd al van jong te horen. Ja, zeker. Maar vooral vanuit het verenigingsleven. Absoluut, dus. absoluut. Ja. Is dat een belangrijke basis, Wes? Ja, ik denk het wel. Ik heb er een heel soort van leerd. Ik kon mooi muziek te maken zien. Maar de drum, dan merk ze altijd heel erg dat op het moment dat het mooi koor, datzelfde spelen is in het ritme en de rinst er ik nog bij. En dat fysieke en wat er dan gebeurt, dat vielst echt. Ja. Ik heb wel eens mooi maken. Nou, als liedse jonkies mochten we dan mooi, dan gingen we op de boot naar Medemblik. En daar werd dan hoe het is van maar. En daar wie dan een tap toe. En dan moest het mooi rennen en een show rennen en alles. En dan wie het maar die grote man en vrouw natuurlijk van de drumband erbij. En dan hier wij een show dienen. En dan wie het kleer. En dan kregen wij 7-up. En dan gong zij een pilsje natuurlijk. Maar dan moesten ze op het einde nog, al die drumbands moesten nog een défilé doen. En dan kwamen ze machinaal op het voetbalveld of zo nog een keer bij elkaar. En dan kwam het juryrapport. En dat was machtig om mooi te maken. Mijn broer en ik dan als liedse jongens, dat doen we mooi. En ineens, want ze hier al een pilsje hand, mijn huid en alle horen. Ineens ze sloegen alles twee keer zo snel en Roenwijk 2 keer zo snel. Maar die energie die dat joeg is, want dat merk staan al eigenlijk als liedse jongen van wat die muziek dan dwang in. Als mama kort denkt, wij zijn de best of dit of dat, wist wel dat we zouden nog even zien lid of zo. Dat merkst al van hoe heftig dat wezen kan. Wat muziek maar die dwang kan. Hoe opzwepend dat wezen kan. Nou, en ergens bij jaren, denk ik. Of ja, dat is het echt mama kort dost. Dat clubgevoel. Ja, zeker. Dat is het echt mama kon maken. En dat iedereen zijn rol daarin heeft, weet je toch? Het is compleet anders dan wat ik nou doe als solo-muzikant. Maar ja, ik speel ik in de acts, in de band. En daar hebben we dat natuurlijk. Daar is toch als band... Het is een heel apart huwelijk als het ware eigenlijk. En een band, sowieso. Het is een heel apart fenomeen. Maar dat zit er dus in. Dat mooi elkaar iets moois zien. En daar, die energie die dan bij elkaar komt. Wist ik op het podium ik altijd een heel iepen. Daarom nou, alles die iepen in die holle, in die het. En als dat dan bij elkaar iets brengt, dan zo... dat is altijd wel heel speciaal. Maar dat zie ik toen maar ik daarover ronddenk, heb ik dat toen al ervaren, zeg maar. Ja, en toch aan de andere kant, had ik weer een hele eigenzinnige eigen wijk kiezen, hè? Ja, klopt. En die is wel heel individueel, denk ik. Ja, ik weet nog een keer dat ik nog eens een keer mooi die maar de big band van Squallen. En Bogeman Big Band en Anne Oosterhaven, onze muziekleraar en dirigent van toen. Ik studeerde al in Amsterdam. Maar ik die nog een paar keer mooi.
Maar de big band, en ik zie het bij hem in de auto. En hij zei op een gegeven moment tegen mij van... Arnold, waarom ben je nou net naar het conservatorium te gaan? Want ik die antropologie en filosofie wie ik dwang gaan. Ik zei, ja, ik wil meer van de wereld leren en over alles. En muziek, dat doe ik sowieso wel. En op het conservatorium praten ze haast alleen nog maar over het... over wat voor instrument heeft en hoe duur is die mondstuk van de trompet en weet ik wat al. Daar heb ik nog toe. Ik wil over de dingen hebben. En toen zei ik van ja, ik zie wel dat hij een eigen waai kiest, maar dat komt er wel, weet je wel, maar de muziek en zo. En dat heb ik die in. Ik heb mijn eigen paard wel kiezen. Ja. Meer dan Zeker. wat dat Ja, onbelangrijk. zeker. Nou, de Ja. naam valt al even en we gaan even naar het iertal. Mag ik even een snel rekken? Dat is toen even mij een ier of 8 weer, 1982. Ja. Toen kwam hier voor de eerste platen van die X uit. Was toen nog letter een rol in spelen. Dus ik wil... dan geef ik even een noemer verdraaien. Maar toch, wanneer kwam de X in die leven? En ik bedoel, net eerst concreet, want daar best toen weer onderdeel van. Ja. Maar best ooit fan geweest van die band? Of had ze live een keer zien? Of was het een plaat van hun kocht? De allereerste keer dat ik ervan leerde, dat de drummer van Zea toen nog, Michiel Verburg, we waren in een studentenflat in Amsterdam. En hij wie lid worden van de vinylclub van de X. En dan kreeg ze om het 2 maanden een singeltje. 7-inch vinyl, kreeg ze thuis. Een soort abonnement of zo? Ja, een soort abonnement. En ik zei, wat heeft hij nou? En hij zei, ja, dat is van de X een geweldige band. En toen jij ik er voor het eerst van. Ik dacht, nou, dit is ook wel heel speciaal wat ze doen. Kom uit Nederland. En ja, we werden krek in Amsterdam of zo. En na een periode later speelden we op een festival, Marseille. En toen speelde X naar huis. En toen zie ik ze voor het eerst live. Ja, dat weer ongelooflijk. We stonden te luid zien en maar zulke eigen en eren zo groot als uw eigen hond is maar te zien hoe Teddy en Andy maar hun gitaren van alle gereedschap wat ze op hun gitaar loslieten, ik nog nooit dat station, daar staat ik maar in gitaardwankist. Geweldig. Energie. Fantastisch. Een periode later zeg ik een documentaire over hun. En ik wist wel wat ze dienen. En ze hadden hun eigen label, X-Records. En weet ik wat al. Ja. Dus op een gegeven moment leer je telkens meer en meer over die band. En ik denk Roene die 2000 of zo. En ik toen een documentaire. Ik hoorde een op het ITVA documentaire festival. En ik dacht precies dat zij het doen. Dat vind ik heel belangrijk. Alles in eigen hand. Alles DIY, zat ze dan zeggen. Doe het En dat jezelf. en dat vind ik heel inspirerend. Dus toen al, ik bedoel, dat nog wel nog niet het worden voordat ik zelf bij de X kwam. Maar wie zei voor mij, ik een grote inspiratiebron van hoe is te werk. Dus, maar hoe bleef de eigen baas en hoe die eigen muziek en alles. Ja, zeker. Eigenwies. Goed, we draaien een eigenwies nummer van deze band. 6 of one and a half a dozen of the other. Heerlijke, moeilijke tekst, maar wel te gek nummer van The X. Heerlijk band. The X, 6 of one and a half a dozen of the other. Heerlijke titel om u te spreken trouwens. Uit 1982 doen we mijn gast, Arnold de Boer. We hebben je het een uur lang, of misschien nog wel langer, te gast in verband met zijn nieuwe album. Maar even, doen we er nog net bij. We hadden al even een beetje verteld hoe dat in Gruttelijn giert, hoe het bij de X te loren komt. Maar toch een beetje waarom in het in. Ze is in Makkum. En dan komt ze in Amsterdam te lonen vanwege de studie, universiteit. Wat hij studeert eigenlijk? Ik begon met antropologie, culturele antropologie. En ik ging er eigenlijk heen naar de Jip van de universiteit. En ik wil politicologie doen. Want ik hier een heel soort ideeën. Hoe het al je moet, maar in de verhaal en alles. En toen mocht ik nog wat kiezen bij de Jip en ik denk culturele antropologie. Ik ben nieuwsgierig. En dat ging... Dat wie eigenlijk nog wel volle interessanter, want dat ging over alle mogelijke manieren van hoe mensen met elkaar omgaan, met elkaar leven in de hele wereld. En ik dacht, dit is nog volle interessanter. Als ik op zoek ben naar een alternatief van hoe wij het hier door in het Westen, bij wijze van spreken, dan moet ik zo breed mogelijk. En dus dan heb ik daarvoor gekozen. En toen deed ik dat,
Maar wij gingen altijd in de winter een week op vakantie in Huiskop en Veluwe. Want we hadden hem hier in de winkel en we konden nooit 4 voort. Dus ik wie daar als jongste student eigenlijk. En de meeste studenten die daar zitten met mij, hier al heel wat van de vrouw jongen. En om die reden gingen zij die studie doen. Ja, ik hier alleen wat boeken lezen, wat dia's jongen, bewijs van spreken. Dus toen, na een eerste studeren, dacht ik moet een vrouw in. Toen ben ik naar Kenia gegaan. En ik daar 4 maanden je projecten die in de werken en van alles. En toen kwam ik waarom. En toen wist ik van oké, alles wat ik dacht dat het weer is absoluut helemaal oors. Ik begin bij 0 en ik moet filosofie erbij doen. Want dat is qua denken dat is alle vragen stelst die er binnen. Dat alles is een vraagteken als het ware. En ik moet alles om de psyche. Dus toen, de antropologie en filosofie erbij dienen. Maar dat is een behoorlijke draai maken dus, Noorlien, van eigenlijk die eerste boerenlandse reis dus. Absoluut, ja. Die reis in Kenia, dat wie voor mij wel, zit ik heen. Echt een game changer voor jou, wat dat ja, mijn holf had compleet op een gas zetten. Ja. Alles waarvan ik dacht van, nou, zo is het. Zo werkt het. Ja. Zo wie het net. Nee. En ondertussen studentenleven in Amsterdam? Ja, nou, ik ging misschien 1 keer in de maand, mocht ik naar het balwerk naar een concert in Snits of zo. En soms is in ons gebouw in Balzet. Maar ik woon natuurlijk ergens in en werk elke dag naar een concertakkoord. Want ik wie al heel druk met muziek en mijn bandjes en wie in de squalband en wie in de big band. Dus ik woek naar Amsterdam zodat ik elke jaar naar een concert kon. En dat die ik. En als er ergens jam sessies wie en dan weet ik wat al je dan ging ik daarheen en dan speel ik mooi. Ja, want John, was toen inmiddels makkenhast, hè? Dus, createur om het zo maar te zeggen. Is het muzikaal verhaal voornamelijk in Amsterdam begonnen, hè? Maar Zea nevens mij, of niet? Ja, op zich wel. Een paar vrienden dus van die koek al van het Bogeman College. Maar die ging ik naar Amsterdam. Dus eigenlijk, mijn koor kwam daar bij een Uilensteden, studentenflats, een campus, zoals het ware, daar wennen we al hier. Ja. Dan zachten we mijn koor op en begonnen we Zea, zeg maar. Ja. Want daarvoor thuis, Makkum? Ja, maar Wim, mijn broer. Maar dan weer meer het korpswerk dus. En is ze nou al een squalbandje of niet? Nou ja, dus de Bogeman Big Band, Savisa. En ik hier maar Wim, maar mijn broer. Ik een band begonnen, maar dat wie meer scene band. Hij zong in het Nederlands en die heette De Aanslag. En dan hebben we maar de kleine prijs van Sneek, ben ik nog wel 12 worden en alles. Ja, en nog iets voorprogramma van de kast en alles, jongen. Ja. Voorprogramma van de kast? Ja, Jenny Lauwert. Ja, superleuk. En toen, ik kan me nog goed herinneren dat het is toen helemaal vol aan het wie in de tiert van Hun Grete Hit natuurlijk. En ik denk dat een soort mensen net terug hingen dat er een voorprogramma was. En wij kwamen op en toen gingen we al een grut gejuich op. Ja, toch. En alle gillende famkes al. En nou ja, toen wie wij het. Toen hiest het ook nog krullen of net? Nee. Ja, nee. En mijn broer, nee. Ja. Maar die zitten er haast wel in van al dat gegil. Ja. Maar dat is mooi. Maar wel grappig. Dus al aardig actief. Nou, dat hiest ook al verteld. Met de harmonie en de drumband en dat soort zaken. Ja. Maar de eerste band weer wel hartstikke leuk. Dus kleine prijs. En, ja, zeker. Ja. En Zea kwam er toen al snel achterom. En dat wie in Amsterdam, de wie in Saffelen plakken om wat te doen en om te spelen. Dus we gingen zo snel mogelijk het podium op. En ik kan me nog herinneren dat op een gegeven moment bel ik met LVC in Leiden. En dat wie dan echt zo'n poppodium. En dan hiek het podiumboek van het NPI, het Nationaal Popinstituut. En daar zag ik alles in op. En telefoonnummers, want e-mail wie er nog net. En ik bellen ze op. En op die tune hier in zijn vergadering. Dan beluisteren ze alle demo's. En dan hier in zijn vergadering van wie mocht er spelen. En dan moest ik dan maar bellen. En ik bel je op die tune en ze zeiden, ja, we hebben het cassettebandje van Zea hebben we luisteren. We vinden het mooi, je mag komen te spelen. Nou, ik heb wel 3 rondjes om het veld bij ons voor draaft. Van het is me lukt een optreden in Amsterdam in een echt poppodium te krijgen. En zo is het dat wie gevoeld meer toch ook het moment van nou gebeurt het echt? Ja, zeker. Ja. Op het moment dat het die dus lukt om gewoon zelf voor die eigen band, die eigen muziek, die eigen nummers, net in zit erop te wachten zien, weet je wel? De krijgt het als het ware cadeau dat het waarde voor de iepen zetten worden. Dan krijg je een podium en op het moment dat dus echt een keer zo gebeurt, op een plek waar zelf wel heen om concerten te zien van die favoriete bands of zo, wist je wel? Ja. Dat stoot er dan in die speling meest.
Dat vond ik fantastisch, ja. Dat is een beetje de magie van popmuziek, denk ik. Hè? Dat is absoluut, dat is ik wel dat, ja, zeker. Maar het feit dat ik gewoon zelf die hier, dat spelen van mij, dat viel gewoon heel goed, zeg maar. In Amsterdam ontwikkeling melk zeer, maar toch begreep ik, als ik het goed lezen ha, want je eerste album is Koutou To An Idiot, en dat is eigenlijk een verzamelwerk van 2 cassettes of zo, die waarin Mak hem opnam, hè? Ja, Wim, mijn broer dus, die hier op een gegeven moment een fjouwe sporen recorder hier kocht. En daar gingen we mee aan de slag. En ik mocht hem ook eens kofkelinen. Ja. En ik zei toen in de band van, nou, in de garage van Hartemem, nou, achter de winkel, daar kunnen we wel lawaai maken. Want in Amsterdam hingen we daar geen ruimte voor natuurlijk. En dus daar ben we toen als eerste gist opnemen, maakst demo, wat is het? Maar eigenlijk best het zo serieus de manifestjes dwaande. En ja, we maken gewoon een mooie cassette daarvan. Ja. En, zeker. En, maar hoe grappig is je misschien, of Do in ieder geval, maar die maat nog steeds in die beide werelden dus. Ja. Maak hem aan de ene kant en aan de andere kant het jonge, het broes in het Amsterdam, studenten. Ja, maar ik kan nog zeker wel een soort die maken. En dat is eigenlijk wel zo bleun, omdat ik dus later, op een gegeven moment is mijn mem ziek geworden. En toen weer er hulp nodig in de winkel. En ik zei, oké, dan kom ik 2 dagen in de week. Dan maak ik hem daar om te helpen in de winkel. Ja. En toen zei ik dus in Hartemem van, ken ik net het stukje van het magazine, ik broeken als studiootje. Nou, want ik weet niet draaien heen en ik ken het zoveel lawaai maken. Nee. Nou, dus dat weer opraad tussen de matrassen en de onderbroeken. Geweldig geloerd. Dempt wel goed, ja, hè? precies, ja. Hier het drumstel en mijn gitaarversterker en alles en mijn opnamespul, hier daar staan. Dus daar combineerde ik dingen. En daar heb ik op een gegeven moment dus, toen dus alleen nog bezig weer, heb ik dus op een gegeven moment die plaat de beginner maken. En toen wie in Amsterdam eigenlijk clear maar het label waar we altijd maar werken in. Dat een soort van die bands waar we maar als collectief werken die we in de mop houden. En ik wie eigenlijk een beetje alleenig. En Remco, die ik nog in Zea ziet. Ik was solo muzikant en ik wie een heel soort in maken. En toen dacht ik van, dan begin ik mijn eigen label. Want ik wil alles in eigen hand doen. Ik wil alles zelf uitbrengen. Hoe neem ik dat label? Nou ja, ik heb niet Maak hem opgenomen, dus Maak hem Records. Ja. Dus, was trouwens heel snel verbasterd eerst een Mokum Records. Ja, precies. Mokum Hakkem. Dat vond ik wel een leuke knipeeg. Ja, zeker. We gaan even naar Koutou To An Idiot. Draaien we een nummer van Kinship is Like Glue. In the lighthouse lost in the greenhouse bin. Red above purple, purple is a sin. And it's all too much to tell to you. I need a computer and kinship is like glue. And my aunts are getting older, please don't let them near. My uncle's getting bald, now that makes me fear. And it's all too much to tell to you. Just stick it with a snoozer and kinship is like glue. I can't see that anything is me. I can't see that anything is me. I can't see that anything is me. My spirit's lost for a while. I can't see that anything is me. You can't live without jeans. People come together, reunions always nice. Yeah, we want the cake and the chicken surprise. And it's all too much to tell to you. My parents in a Louvre and kinship is like glue. And the band plays golden classics, give me a real good time. And Mary started singing, eat a lot and kiss goodbye. Kinship is Like Glue van Zea Koutou To An Idiot. Het eerste album dat ooit uitgebracht is. Arnold, 2000? Ja. Zei iets? Ja, januari 2000. En we speelden toen op Noorderslag. En dat was geweldig. Want de plaat en uw optreden, dat was dus een groot succes. En we waren meteen oppikt. VPRO draaide het een heel soort. We kwamen in de moordlijst.
Nou, destijds, dat is nou heb ik maar het was natuurlijk van wat voor capers nou gewoon LP's en CD's. Maar dan moest bedenken dat toen bijvoorbeeld, dus toen we op nummer 4 in de moordlijst, nou dan verkochten ze gewoon 400 CD's, alle winkels. Alle CD-winkels hingen gewoon direct voor in de winkel staan, maar alle titels van de moordlijst en zo is wel. Dan verkochten ze echt wat. Als een indie band die nou, de jonge lui van nou een band beginnen en ze verkepen oer een heel jaar dat ze naar je plaat uit 300 LP's of zo, dan doet het al goed als het ware. Ja, en vooral streamen natuurlijk. Precies, het is een heel verhaal worden. Ja, verhaal worden. Hè? Ja. Houd straks ik nog wel even om, maar eerst even over Koutout to an Idiot. Dus zij kreeg van eigenlijk best een heel belangrijk album best. Ja, natuurlijk weer het eerste. Ja. Maar dat had ik een product dus van JMD. Ja, absoluut. Ja, zeker. Dat toch, nou, we konden niet eens waar we uitnodigen voor Studio Brussel, dus wel in België en zo en dat soort dingen. En John Peel, wie dat vooral, maar dit album dat hij draait had en oppikt had, of wie dat letter? Dat wie eigenlijk maar die twarre. De twarre. Maar Today I Forgot to Complain. Ja, maar we gingen wel voor het eerst naar Engeland, maar deze plaat. My Koutout to an Idiot. En titel had trouwens iets bij een film te krijgen, toch? Ja, klopt. Ja. De titel komt uit de film uit een film van Hal Hartley. Ja. En dan op een gegeven moment zou de hoofdpersoon die moet televisies repareren, maar hij haat televisies. En dan de baas die komt dan bij hem. En die dwingt hem eigenlijk om toch televisies. Maar hij wil alleen maar radio's repareren, want hij houdt van radio's. Hij is gek op radio. Hij zei, ik doe geen televisies. Hij zei, als het je werk is, moest ik televisies repareren. En op een gegeven moment, dan kapt hij hem uit. Zegt, oké, dan zit ik mijn baan op. En dan vertelt hij thuis van, I don't want to count out to an idiot. En dus dat is eigenlijk op mijn knippels gaan voor een idioot. Ja. Dus, dat vond ik wel een hele mooie quote. Ja. Maar belangrijk album om naar de wereld in te gaan dus. Ja. John Peel komt dus pas bij de twarde. Ik echt over goden gesproken. Ik bedoel, John Peel. Ja. Ja. Man leeft net meer. Dus hij had van de eerste plaat, ik wil een paar keer iets eruit, maar bij de tweede waren we uitnodigen om dus bij een Peel-sessie of een BBC One sessie te doen. Heftig, ja? Fantastisch. Ik zou daar enorm zenuwachtig van worden. Ja, ik wie dus al een keer mooi was, maar een orenband van het labeltje, we waren echt een collectief in Amsterdam. Hè? Maar als je dan hier we dan Transform Dreams, hier dat label dan. En de band Seedling, Zoppo, Fever Dream, eigenlijk misschien al werken we al together, zeg maar. En de band Seedling, die we als eerder uitnodigen bij John Peel. En ik wie ook al met hun mooi west als gastmuzikant en alles. Dus het wie is gewoon lukt om in Engeland zelf tournees te organiseren, om daar vaker te komen. En ja, degene die het label eigenlijk centraal stond in het label die het begon wie Transform Dreams. Marcel Hermans, wie 15 jaar ouder als wij. En die koert John Peel al van zo lang en een groot fan. En die schreef brieven naar John Peel. En heel persoonlijk stuurde hij dus onze cd's naar John Peel ta. En John Peel luisterde alles. Hij leesde alles. En hij reageerde op alles. Wow. Hij stuurde ik altijd een kaartje weer waarom en alles. Echt weer, wist je wel? Zo'n ongeloof. En dat was zo mooi dan. Dus als het hem dan zien kwam, dus dat weer heel persoonlijk, zeg maar. Ja. Echt, heel mooi. Mooie belevenissen daar in Medeveel in de BBC-studio's mooi maken. Ja. Hoe belangrijk in het Westen, John Peel misschien bij het tweede album, maar bij de eerste album al dingen draait. Brussel, zeiden ze alleen maar, richting België West. De VPRO pak je hem dan op, maar de moordlijst. Maar hier is eigenlijk van het album nummer 1 echt de wien, echt behoorlijk mee. Want het zit wel in een bepaalde niche van wat alternatieve muziek natuurlijk. Ja. Dat is natuurlijk net een stadionvullende wereld, helaas. Nee. Jammer, maar dat ging vrij snel dus eigenlijk. Ja, en we moeten nog heel snel van... Nederland is een liedland, dus de rest van de wereld is heel groot. En daar moeten we heen, zeg maar. Dus we moeten grenzen worden. En onze eerste tour dus wie eigenlijk maar 3 bands van het label. Seedling, Zea en Zoppo. Gingen we naar Engeland. Hier 2 busjes huurd. En we hebben zelfs een keer... dan slipten we 's nachts op een camping of wat dan ook. Maar we gingen gewoon die steden langs om te spelen. En 3 Nederlandse band op een rij, hoppa. En dat in Engeland. Dus dit ook, stiert nog wel, maar zeker in die een enorme moor omheen
Omdat hun eigen popcultuur natuurlijk enorm sterk is. Zeker, zeker. En om daar binnen te komen, dat lijkt het mij... Ja, nee, dat is gewoon het werkje en het soort contacten lezen en een netwerkmindsie. En zelf ik een station wezen voor hun. Dus op het moment dat ze dus verbinding maken met Engelse bands, dan is er meer mogelijk, wist je wel. En wij dienen van alles in Amsterdam. Ik heb 4 jaar lang in de Boppenseel van Paradiso een labeljoen dien. Maar dat label, maar Transform Dreams destijds. En wij nodigen die Engelse bands ik weer uit om in Amsterdam te spelen. Ja, krijgt de interactie natuurlijk. Precies. En dat is uitwisseling. En dan wordt het ineens vol en makkelijker. Want van muzikant naar muzikant, dan luistert ze elkaars muziek. Als ze te gek vindt, dan wordt ze wat mooi. Dan zei ze, kom hier spelen. Ja. Ik wil het ik wil het zien. Weet je wel? En dan gebeurt er van alles. Maar helpt het ook dat het toch wel een redelijk alternatieve wereldje weer? Ja, dat is een underground netwerk, wist je wel. En dan helpt het elkaar. En dat jouw ook verbinding natuurlijk. En de sleeps bij elkaar thuis. En dat is volle leuker dan in een hotel. Want er zit de hele nacht nog terug met elkaar wat te drinken en plaatsjes te draaien en alles. Dan van het ene komt het oren, weet je wel. Dan in Engeland al die bands contact met elkaar en zo werkt het een DIY of een underground netwerk, zeg maar, van bands en muzikanten. Ja. En op die manier toer ik nog steeds eigenlijk. En dat is telkens gegroeid. En daarmee ben ik de hele vrouw overwest. Als het ware naar Brazilië, Amerika, Canada, Rusland. Ja, want dat vreemd me aan. Want ik zeg beelden van die. Nou, zij zelf ben in Kenia West ooit. Mijn eerste belangrijke buitenlandse reis. Ja. Ghana. Ja, heel soort. Suriname. Ja. Nou, ja, we doen even ook wat landen op. En ik dacht bij mezelf, ja, was toen Brinks dat... Ik ken dat wel een beetje uit de traditie van The X en de Pixies en Sia en gitaar, VPRO. Daar ben ik een beetje mee opgegroeid. Als het nou leuk vindt of net, maar we weten wat het is. Maar in Afrika is het natuurlijk een totaal andere muziekcultuur. Absoluut. Kregen die dat... alternatieven wat mij, dat bijna dat lo-fi gevoel wat je hem daar wat inbracht had. Of weer verschillende werelden of juist net? Dat vreemd me, ja. Nee, de komt heel dicht bij elkaar. Op het moment dat zij sjuggen, daar staan die een eigen muziekmakers en dat is die helemaal juist. Weet je wel? Dus meer overgave dus. Ja, het is echt op het moment dat zij sjuggen, dat is toch compleet die eigen ding doet en de kiest er helemaal in op. Dat is wat herkenst als muzikanten van mijn koor. Ja. Dus King Aishoba, de Ghanese muzikant, werkt een heel soort mooi werkje en we hebben de hele verhaal mooi oerwest binnen. In Ghana is hij gewoon een hele grutten. Zeg maar echt Frans Bauer, Marco Bassato status. Ik is net met hem om gewoon hoe stritten, als het ware. Hij is daar heel bekend. Nou, in Europa net, maar ik heb hem mooi om, want ik vind hem fantastisch. En hij doet zijn traditionele ding op een hele eigen manier. Toen hij mij speling zegt, want ik ging hem uitnodigen en we zijn in Europa trouwens. Hij zegt mij elke Unix speling. En hij hier gewoon zoiets van, ja, dan moest in Ghana ik spelen. Ja. Het zijn moet hij zien, want wat dat dost en hoe dat dost, dat is gewoon heel apart en heel nieuwsgierig en heel mooi en heel eigen. Ze vinden het heel nieuwsgierig bij dus. Ja, ik zeker. En omdat ik zo altijd zo hier van, witte mensen. Die hier komen, dat zijn of managers, of ze zijn van een NGO of zo, of zijn backpackers, maar muziekmindsie, ja, dat verwachten we net echt van hun. Nee. En hij noemt mij gewoon mooi naar de nationale televisie. En die mensen zeiden van, King Ishiwa, this is your manager from Holland. En hij zei, nee, dit is een muzikant. Ja. En dus ik had daar op televisie mijn veske spelen. En dat vind ik ongelooflijk. De reacties zijn geweldig. En ik heb dus in Ghana meerdere keren op de nationale televisie en oerl op de radio. En ik hier dan een speciaal veske, Song for Electricity. En dat veske sloeg daar extra om. Want zij hebben heel vaak dat de stroom uitvalt. En dus die radio DJ's winnen een peer die zijn van... every time when we have dropouts... when the power is back on and we can make radio, we play your song. Song for Electricity, because we need electricity. Dus dat hoop ik natuurlijk. Dat krijg ik aan Veske hier wat ondersloot bij iets in hun verhaal. Zeg maar wel heel mooi. Dat is op een wat hoger niveau dus, qua gevoel, intentie. Die mensen waren, maar het is van wat ik al zei, een beetje alternatieve-achtige muziek. Ja. Gitaar georiënteerd vaak. Ik natuurlijk hem was dorst. Ja. Maar geen enkel probleem dus. Nee, ze zijn you give power. And a musician needs to give power. And we see there
ze nemen me al je Zea net aan. Zea, we see you give power. We like you give power. Ja, mooi man. Gearworking. We beginnen aan weer even een noemer draaien. En dan kom ik u onderhoor uit bij Oscar Jan Hoogland. Ja, Wat voor man is dat van die West? Want het is een hele intuïtieve muzikant. klopt. Heel wat op ritme en gevoel en alternatieve loedenbroeken, had ik het idee. Ja. Hoe best met hem, hoe best met hem connected eigenlijk? Ja, Er had een heel album met hem opname. Ja, klopt. Ja, Summing. Ja, ja. En hij komt uit de improvisatie, vooral echte jazz-improvisatie. Hij is van oorsprong pianist. Zijn Hoyt wie een hele beroemde klassieke pianist. En Stanley Hoogland. En hij ging een hele andere kant op. In Amsterdam, in de verhaal waar alles mogelijk is en alles alle kanten op kan. Helemaal uit de improvisatie. Maar hoe ken ik hem? Dat is wel een leuk verhaal. Ik heb Skofke, wie ben ik leraar maatschappijleer West. En op een gegeven moment ik op een nice squalle, het Ignatius Gymnasium, zoek les Jan. En de jongens ervoor, de jongens van mijn eerste dag, hier een optreden in Paradiso. Grote zaal, grote podium, onderdeel van een festival. Wie fantastisch. Dus het wil led worden. En het eerste oerde, de Orde Maas, is toen ik dus voor het eerst voor de klas. En de conrector die komt na het eerste oerde even naar mijn tafel van Arnold, dit weer in de eerste oerde, hoe gong het? Ik zei, nou ja, en allebei wie al het lokaal uit, er wie één jongen zitten bleven. Ik zei, prima, het ging hartstikke goed, hartstikke slimme band en ik hoef ze niks wiers te mind zien, maar ze zijn heel geïnteresseerd. Ja. Maar ik ben een beetje würdig. Oh, nou wat dan? Ja, de led worden. Wat dan? Nou, ik hier een optreden in Paradiso. En er was één jongen die was zitten bleven. En ineens springt er omheen. Hij zei, ik wist het. En die corrector die zit hem aan. Oscar Jan, wat? Hij zei, ik was gisteravond in Paradiso. Oh, nee. Hij hier mij jongen. Hij hier mij optreden jongen. En hij kon net leeuwen dat zijn nieuwe leraar maatschappijleer, die zanger weer, die er de jongens. Dus zak kennen wij elkaar. En hij ging op een gegeven moment naar het conservatorium, wij hadden altijd contact houden. Maar een hele jonge jongen dus. Dat heb je toen nog maar gezegd. Ja. En zij is 10 jaar jonger dan ik, of een jongen. En, maar wij hadden altijd contact houden. En op het moment dat hij een band zie of dit of dat, dan nodig ik hem uit. Ik zei, nou, ik ben, kom, wat doe je nou? Het best aan het waan, kom maar spelen. Ja. Weet je wel? En zij hebben altijd contact houden. En op een gegeven moment zijn we, nou geven we een keer maar elkaar wat aan. Ja. En nou geven we een keer een plaat met z'n tweeën. En dat is die plaat worden, ja, heel vrij, heel iepen. Wie voor mij heel mooi om te doen. Ja, dat was absoluut een best voor het waan, maar liever er vooral wat van draaien, want dan kun je de harker. Ja. Ik even op het werk zetten. Want dit is Atomic Heart, Zea. En nou ja, die jonge kerel dus die intussen ook al een trietiger is. Neem ik hoor. Zeker. Dat is ook een titel. Ja, het haast hard. Ja, jongen, dat titel terug. Ja. Oscar Jan Hoogland en Zea. Since you moved here, I'm sure we'll see the streets all filled with mango trees. One day right here in Amsterdam, bananas on my balcony. You're shining more than nuclear plants. You're higher than all of Tibet. You bike faster than everyone. You're warmer than an autumn dawn. Can someone send another heart? I lost mine, no, I'm not that smart. I call the hard car company. Please block that heart, I need a different beat. Something to complain. The weather won't be bad again. Those smoking laws are nonsense now. The roofs are taken somewhere else. People from Greece, Turkey and Atomic Heart, Zea en Oscar Jan Hoogland. Er is een volledig album trouwens. Dat heet Summing. En zet het maar eens op. Ik vind het heel intrigerend. Ik vind het hele spannende muziek. Soms dan shit het ik even uit de bocht en dan komt het weer om. En dat vind ik heel erg leuk. Is dat experiment.
Ja, dat doet eigenlijk nog steeds. Hè. Is dat belangrijk voor die, dat experiment, zie je? Die vrije gedachten, die is dan geen list? Jawel, zeker. Ja, ik zie hier altijd nog wel het gloed wat ik in mijn holle jaar als het ware. Dus dat jet voor mij wel bij het veske, zeg maar. Zit die muziekknop trouwens altijd te draaien, of niet? Ja, op een bepaalde manier wel. Ja, wat dat betreft, als het hoe draaien heeft, het beste om te teksten en dingen te bedenken of zo, is eigenlijk fietsen. Fietsen is perfect. Als ik gewoon op een fiets door de stad, dan kan ik altijd een heel goed teksten oefenen of en dan krijg ik weer ideeën of zo. Maar draven is het ik wel goed. Maar fietsen is echt wel zo'n ding. Wat, nou ja, het is niet net het is net altijd on, want ik ken ook wel iets bij. Dus die neem ik wel eens wat ondacht. Maar ja, die ben ik dan. Ik werd druk met muziek bezig, dus maar en ik werd fantastisch om. Dus ja, er is ik bij u thuis altijd wel muziek, ja, zeker. Ja. Eigen labelmuzikant, Ja. onderdeel van DX. Straks praten we over die nieuwe album, want dat is ik de onleiding om die uit te nodigen. Wist nog dat er neer weer. Maar goed, had dus mee horen we dan echt een muzikantenleven uiteindelijk helemaal oppakt. Klopt. Ik koppel het even waarom naar H&M, die hier een winkel in Makkum. Ja. Die hier misschien ook wel won dat een van hem, die bij mij meerdere thuis het oernaam hier. Best blij dat het net die kant op gegaan is. Dat is de middenstander west wie is in Makkum bij een winkel. Of is dit gewoon toeval dat het toch deze kant op gegaan best? Nou, wat ik wel leerd hè, is dat als ondernemer, dat is dus vrij best. Dat is de eigen baas best. Dus wat dat betreft, en maar mijn eigen label en alles, ik moet mijn spulletjes in te verkopen. Ja. Is Letterlijk die eigen winkel, hè, in dat opzicht. precies. Dus daar is net wat in verloren. En eigenlijk, het is wel grappig, want mijn ene zusje die had een ijs- en koffiesalon. Ik eigen baas dus. Ik eigen baas. Mijn andere zusje die had een hotel. Eigen baas dus. En wij zeggen uit met hem altijd aan het werk. En wij zijn wel eens in elkaar. Nou, die ben altijd aan het werk. Hè, op Wij steun. in het oosten, hè? Ja. Nou, als een hotel is zondagen in de weekend en mijn ijs is dat koffie ik. En de muziek, weet Muziek is ik. ja, dat weet ik even Ja, voor ja. 24/7 natuurlijk. Precies, Ja, precies. ja, Dus, ja. maar toch, dat zit ik voor diezelf. En hij stik die eigen dingen, was de vrouw in brengt en alles. En best maar in die eigen verhaal bezig. Ik maar een heel soort van het oor, want ik breng muziek van oren uit. En maar omdat het gewoon de drive heeft, giet het ik vanzelf. En dan jij het er gewoon bij. En dat is het onderdeel van het leven, zeg maar. Dus, ja. Wat vond je altijd ervan? Dat je uiteindelijk de keuze maken had om, nou ja, in eerste instantie wat te studeren in Amsterdam en Ja. vervolgens beste muziek inroegelen. Vonden ze dat leuk of net? Of wie er toch wel, ik wil weer wat ouderwets zien. Nou jongens, pak nou maar een goede baan. Hè? Nou, bij mijn studie hier ze natuurlijk al een vraagteken van wat de culturele antropologie, wat kist dan maar, filosofie, wat kist daar nou maar? Weet je Ja, toch? dat is zo'n simpele vraag dan. Ja, hè? maar toen zeggen ze van oké, nou onderwijs en leraar maatschappijleer. Maar ja, dat weer net te combineren, maar altijd op tour gaan. Dus daar houd ik redelijk snel weer maar op. Dus ze hier wel hun vraagtekens bij, waar gaat het heen met die jongen? Maar ze zeggen ik dat ik telkens meer die maar de muziek en dat ik daar ik mijn yield maar verdienen en dat ik er telkens meer omheen en bij kreeg en ik maar de extra bij toen ik joeg nog wel bijlessen aan scholieren of zo, maar toen moest ik daar ik maar stoppen en toen op een gegeven moment hier gewoon ik kwartiert alles muziek en qua inkomen wie dat ik ziet ik goed en dat vond ik wel heel mooi. Absoluut, ja. En Haiti komt altijd naar optredens. Ja. Nog steeds? Ja, absoluut. Absoluut, ja, een heel soort. Ja. Ja. Ja, want Ja. die mem libben dat meer. Dat had ik wil verwerken in een aantal teksten. Ja. Is daar heel expliciet hoe west ik van. Want ze ziek worden. Ja, En hoe lang is het al in dat ze verstoren is? ja, het zie je hier, Zie je hier 2012. nog. Ja. Ja, en ze is lang, zie ik, als de meesten weer echt heel goed in het fjordje zie je kanker. En ze heeft er heel lang in vjochten en daar wie ze heel sterk in. En dat wie ergens, ik wil ongelooflijk hoe lang ze dat volhoudt. En daar hebben we machinaal heel veel bijvest. En ergens heel sterk werd een soort van inspiratie uit van... we zijn op een gegeven moment van mem is ongeneeslijk sterk. Oh, dat is wel mooi. Ja. Ja, ongeneeslijk sterk. Ja, precies. Ja. Want, en nog met het berichtje naar die nice album die krijgt uit is.
Geen net bij mij wij en al je dat soort teksten. Had die alles nog wat te krijgen met mem of is dat te vier zocht? Nee, dit is... Dus ik noem eens kunnen ik ging neer daar en morgen ging ik daar. Dus, mijn eerste Friese plaat wie gewoon echt vol verboen omdat ik mem wie verstaan. En ik weet nog, ik zie het in de Vijfpoort in Vermeeren op de Schelling, want ik zou daar spelen. En ik zie het een jongens aan tafel en ik wil wat schreeuwen en ik moest het kwijt. En dat kon helemaal net in het Engels. En ik zong altijd in het Engels, maar dat werken van geen meter. Ik moest het in het Fries schreeuwen. En dus schreeuw ik in het Fries en ik maak een tekst. En daar heb ik toen dat... ik kende net bij dat eerste versje van maken. Wat eigenlijk, ik hoe het heet een mem giet. Hoe heet altijd van mem ik zwaar en zo. En hoe dat mem verstaan wie. Dat wie voor mij, ik als gonger in mijn holle een doorriep naar een romte waarvan ik het wist dat hij er wie. Maar daar kook ik muziek maatje. Heel oorsvolle directer, meer sober, akoestisch. En dat waren mijn Friese versjes. En dat is die eerste plaat worden. Want dat was een zandje en morgen ging ik deed. Ja. En dat is ik bleun, die kamer, die door is hier bleun. En ik ben trogon maar in het Fries, ik versjes te maken, met tekst bezig te wezen, te schreeuwen. En dat is ik wel breder worden, want ik kwam teksten van Oorentje, waarvan ik dacht van, dat wil ik mijn eigen mindje en dat betekent dat moet in het Fries. Dus inderdaad, Geen het bij mij wij is eigenlijk een Mekite Pa van Brel. En ik dacht, ja, dat is zo'n magisch nummer natuurlijk. En dat is zo mooi. Ja, ik vond het wel lef hier is om er rond te beginnen. Ja. Ik voor buiten is hartstikke goed slagen. Dus, maar ik kan me wel voorstellen, denk ik zo. Ja, maar het moest gewoon. Want waarom kwam dat nummer steeds weer op dan? Nou, eigenlijk wie het een soort van... wie ons koft lieden dat... Ik zeg een film, Stel het licht... En die film die gaat over een Mennonieten mierskip in New Mexico, in Noord-Amerika, dus in de buurt van Texas. En dat is een hele mooie film. En het verhaal, dat is van, die mensen die leven daar nog al wie het 400 jaar geleden, nou, geen televisie, helemaal niks. Er is een man en een vrouw en die man die gaat vreemd en die gaat van alles mis. Hij maakt zijn een vriendin. Op een gegeven moment komt er een Amerikaanse toerist langs, maar een grote camper, hele oude vrouw. En die zei, kom even binnen. En die mensen in hun traditionele kleren en die komen in die camper en daar zit een televisie aan. En op die televisie is Jacques Brel, een concert. En dat is zo'n ongelooflijk contrast van die emotie, van dat moderne, zeg maar, van de manier waarop Brel dan de Mekite Pa jongt en weet ik wat, en hoe dat eigenlijk is. En die mensen, dat zijn oer, maar hun sobere lippen, en zeg maar. En ik vond dat zo'n heftig en mooi contrast. Ik denk, daar moet ik wat mee. Ik moet wat maar het noemen van Brel. En het grappige is, in die film, die mensen die spreken plat Duits. Dus, en dat is eigenlijk verbonden aan het Fries natuurlijk, op een bepaalde manier. Menno Simons komt uit Witmarsum, zo'n kilometer van Makkum. Ik denk, ik moet dat noemen gewoon, dat raakt me zo. En op dat moment nog extra. Ik ging bezig dat ik dat van mijn eigen mindje ken en dan een Friese versie van mindje ken. Ik dacht dat juist heel makkelijk of juist een wrakselpartij? Nee. Het is een monumentaal nummer. Ja, maar Brel had hem zelf ook al in het Nederlands dingen natuurlijk. Ja. En ik koer er. Ik vind dat zo op het moment dat veelst van dat ze wat maar moest, dan doe ik er in en dan werkt het ik wel. Dan vind ik het leuk om te zoeken naar de taal en te spelen ermee en te zien van oké, waar zit mijn gevoel hier? Welke woord moet het worden? En dan meteen je speling natuurlijk van wat veel goed, wat klopt. Dus maar, ja. We gaan hem draaien. Geen net bij mij bij. Geen bij mij bij. Toen viert de tijd. Toen viert de strijd. Geen bij mij bij. Want die domme tijd. Vol van misverstand. Kom, vergeet het want. Het is verspillen tijd. Hoe vaak hebben wij net. Maar een snijend woord. U's geluk ombracht. Kom, dat is voorbij. Geen bij mij bij. Geen bij mij bij. Geen bij mij bij. Geen bij mij bij. Ik zie je voorbij.
in het stof van de dieken. Perels van rein, perels van dauw. Ik zal heel mijn leven werk je zonder rest. Wist me vuur en jacht, mijn goud en wordt bedekt. Ik begin een land dat de liefde leent, dat de liefde streamt. Daar wist ook één ding in. Geen het bij mij wooi, geen het bij mij wooi. Geen het bij mij wooi, geen het bij mij wooi. Geen het bij mij wooi. Ik betink voor die, wund blauw en red, taal in gold voor die. In een hitte hei, zitten wij me koor, weer een peer. Dat hij zelfs weer vond, ik vertel ik die, hoe een koning die stoor van nostalgie. Een kerjent naar die, geen bij mij wooi, geen bij mij wooi. Absoluut piekenvel. Geen net bij mij wij natuurlijk op de achtergrond. Bloedt die tekst van Brel ik nog wel een rolspeling met Kiete Pa. Dat is zo'n sterke monumentaal nummer. Maar ik vind het een hele mooie freestalige uitvoering. Even want het is een programma keer door muziek en hoe werk je meest en hoe pak je dit aan? Wat had dit eerst zelf alleen helemaal betocht en opname en produceert? Of juist net? Hoe was het ding eigenlijk? Nou ja, ik zie het thuis dus op een gegeven moment in maart, april 2020. Krijgen ze iedereen. Lekker de coronablues. Ja, en ik kon nergens heen. En al mijn tournees, ik kreeg die plaat Oscar Jan uitgebracht. En alle tours, 40, 50 optredens in koers al je cancelen. En ik zie thuis, en ik wie dus al maar dit nummer en maar deze tekst wat dwaande west. En op zolder heb ik natuurlijk wel een liedse studio bouwd. En mijn microfoons daar staan en de computer en alles om op te nemen. En ik denk, nou, ik ga in dit waan. Ik ga in dit nummer helemaal aanmaken en ik wil hem opnemen. Gewoon zelf thuis boppen. En en Harold, een goede vriend van mij, die speelde de cello. En op een gegeven moment zie ik het nummer opgenomen. En zong gewoon in één keer. Ik wilde gewoon in één keer spelen. Want het is moeilijk als hij in eens iets opnemen moest. Dan moest twee gedachten hebben. Dan moest op de opnameknop drukken. Maar dan moest ik spelen en datgene Jan in de vraat van het vestje zitten, zeg maar. Ja. Dus ik dacht, ik ken dit net in lagen waan. Ik moet hem helemaal spelen kennen. En ik neem hem in één keer op. Gitaar en zang, alles tegelijk. En dus ik heb eerst gewoon... Een beetje live take worden eigenlijk dus. Ja, daar boppen op zolder in mijn liedse studio. Dus heb ik hem eigenlijk live zou spelen. Ik heb hem gewoon heel vol op mijn eigen maken. Zodat ik hem helemaal brengen kon. En zo heb ik hem opgenomen. En toen heb ik later Harold vregen, toen het weer mochten... dat er in je langskomen mocht, is maar ik zou was de Del komen en was er een cello-partij bij dan en dat had hij heel mooi dienen en zo, ja, dat is het nummer. Wat hast dat mij alle nummers op deze plaat dingen? Nee, ik heb een deel dus van thuisdien en op een gegeven moment dat we weer in de studio mochten, de wien ik gewoon een aantal nummers die woek ik wel echt in de studio doen, want dan weet ik gewoon dat die jongens die daar werken, ik mijn analoge apparatuur en zo, dan wil ik net zelf degene wezen die op een knop drukt, want ik wil dan helemaal in zitten en helemaal mijn oerjan kennen om het spelen. Want ik wil graag alles zongen en spelen tegelijk. Voor mij jouwt dat het beste gevoel voor het nummer. En die jongens in de Katzwijm studio... dat is een vaste studio voor daar? Ja, daar ben ik een heel soort. Ik ben daar maar verbonden eigenlijk een maat van mij al van 20 jaar geleden... die in een bollenschuur, zeg maar... in de Bollenstreek, in Voorhout, op de plaats van zijn huid, die hij een oud squatter heeft ombouwd tot een hele mooie analoge studio. Sticky bij beetje. En hij is op een gegeven moment verstoren in 2014. En hij inwees dat die studio dat net alles apart verkocht werd zo. En toen hebben wij maar een aantal vrienden, nog bij hem zitten. In die laatste weken. En toen hebben we zijn, nou, wist wat we doen? We gaan machine aan, gaan we proberen in de studio te behouden. Maar Ineke, zijn vrouw en ik drumster, dat ik op mijn plaat mee.
En we gaan machinaal gaan we gewoon die studio, want iedereen vindt het een prachtige studio. Wij willen er werk in blijven. Wij gaan dus best aan om hem in leven te houden. En het gaat hartstikke goed. Nou, nog steeds dus. Ja, ik weet net als de band Altin Gun kist. Maar die hebben hun laatste plaat dat ik opnam. En zei, het gaat hartstikke goed. Ja, zeker. Ik ben heel, heel blij met hoe is dat lukt is. Want het is een geweldig plak, heel inspirerend. En tussen de bollenvelden, heel mooi. Ja. Even naar deze naar je plaat vandaan, want dan deels neemt hij ook op in zijn studio. Best in die studio dan nog steeds producer van je eigen platen? Of list oren direct nog zijn oren bemoeien? Echt inhoudelijk, zeg maar. Ik jouw oren wel de romte, want als een muzikant, als dan helemaal alles alleen op waar moest, dat is eigenlijk best wel moeilijk. Dus ik hou er wel van, dus eigenlijk, nou krijg ik maar die plaat met Oscar Jan, dat er op een gegeven moment iemand is die een oor loert jouwt, waar ik weer op reageren kan. Dus als Tamo en Floyd, degene die dus de helft van mijn plaat ik maar mee opnam en produceert en mixt, die vertrouw ik. Die morgen ging ik dingen hier zo maar mee opnam. En dat vond ik wel heel mooi. En die hebben zulke mooie ideeën hoe het iets klinken kan. Op een gegeven moment mijn stem terug een gitaarversterker en die dan ergens boeten in een squadder en derde microfoons bij. En op een gegeven moment zei ik van, nou, er is ergens in het nummer voort. Er moet op een gegeven moment iets gebeuren dat ik echt leuk ben. En ik hier nog een heel oud drumstel ergens staan. Dat wie eigenlijk niks meer wurg. Ik zei, ik bouw het op. En Jim zet er maar wat microfoons del. En ik smiet het ooit om. Oké, ik dacht zo slaas hem helemaal kapot. Maar dan als het ware, dan kwam het er wel op del, want dat had het net overleven, inderdaad. En, maar ik stapel alles om elkaar en naast elkaar en in één keer rots, ik smiet alles om. Dat hebben ze opgenomen, zeg maar. En ja, dat ken ik zelf dan net. Dat moest echt, zij binnen daar wel echt specialisten in dan. Het is ook geweldig om te dwaan natuurlijk, maar het jouwt dan ik krijg. Die kracht die nog nodig is bij een bepaald vesk, hè? Want ik dat moet er nog even bij, zeg maar. Ja. Maar hoeveel is dat soort jongens er komen in indie nummers? Dan is het toen sound ha. Ja. Maar dat is natuurlijk bij wat oors, begint te knippen met de plakken in een nummer. Hè? Zo van dat kan langer, kwaad, melodie misschien oors. Is dat wel helemaal om die? Of... Ja, dat is wel om mij. Ja, eigenlijk is dat wel, want omdat ik het toch heel intuïtief, ik deze noemen ze wel spilly, zeg maar. Eigenlijk. Ja, en ik kom door ze denk ik vooral thuis ik uitschreeuwst. Precies. Het idee en helemaal ontwikkeld. En ik speel het in één keer in. Het is een one take, zang en gitaar. Doe dat heel vaak? Ja, dat heb ik dus eigenlijk leerd. Dat heb ik wel een beetje van de ex leerd. En ik wil van die muzikanten in Ethiopië en in Ghana om net alles te programmeren. Maar om dus het gevoel op te zien van het veske. En dan merk je dus dat als dat helemaal indie heeft, of de heeft het vaak oefenen of wat dan ook, maar het zit indie, het veske zit indie, dan moest het juiste moment kiezen, moest zitten gaan, moest het spelen. Moest zwaarder dat mensen het heel goed opnemen kunnen op dat moment, maar dan heeft het. Dan heeft het iets was het nooit krijgkist als alles in laagjes dwang is. Nee, maar dat betekent wel, want het is muzikant eigen om dan te zeggen, ja, met het tweede couplet, het laatste stukje, dat hier nog wel even een oorsmaten. Dat mag dus accepteren dat dus net perfect is. Klopt. Aan de ene kant. Want als dan begint te knippen met de plak, dan helpt het gevoel eruit. Maar ze geeft het wel vaak, hè? Ja, weet ik. Maar dat heb ik echt geleerd in 2024. Loslitten dus. Om dat los te litten. En daar wist ik van, de eerste take is in principe de beste. Als er een iets fout in zit, of wat dan ook, of er valt iets om. Nou ja, wat is dan een fout, hè? En dus is het eigenlijk net fout. Nee, maar stel in je het echt, of er valt iets om, of er stond iets net om, of wat dan ook. Dan de tweede take kan ik nog goed wezen. Ja. Moest net een tweede keer bij dan door het allemaal de orde daar. Want dan kiest alleen maar op orde dingen letten. Dan heeft dat gevoel niet meer. Maar houdt het wel in dat zo'n opnameproces in is, dat thuis wel dat nummer echt helemaal echt tegen keer spelen haast. Dat het in die tien zit. Absoluut. Ik ging pas de studio in, had ik veel. En ik bedoel, ik heb een Steve Albini opgenomen, maar de ex, in Chicago. En dan die grote jongen trouwens. Ja, en nou, maar Nirvana en de Pixies en alles werken. Ja. Ongelooflijke ervaring west. Maar hij neemt zichzelf, ik net een producer, een studio producer, hij neemt zichzelf eerder een field recorder. Van, Jim moet mij iets aan. Jim komt in de studio, jou mij wat je hem hebt. En ik probeer dat zo perfect mogelijk op te nemen. Ja. Dus ik zet de microfoons en alles zo goed mogelijk down. Maar ik bemoei me net met het veske, de tekst of de volgorde of een stukje langer of kwarter. Nee, jou mij wat je hem hebt, wat je hem sissen willen, wat verhaal je hem brengen willen, een muzikale verhaal.
ik neem het zo goed mogelijk op. Dus wij konden, maar dan wien ik met 3 dagen en die studio is ik net vergees. Dus dan winnen we in Chicago en dan moest gewoon in 3 dagen een hele plaat opgenomen worden. En dat lukte ik, omdat we precies wisten van, het zie het in us, we konden het spelen, we gingen het al heel vaak spelen, we gingen er allemaal optreden en alles. Dus we gingen staan en dan is de energie daar en dan wauw, en dan is dat het. Wist je toch? En ja. Zeg maar trouwens, als Albini, die ik voor trouw wat die ex werd die vastieën dan. Ik bedoel, want het is natuurlijk net de meest makkelijke en de meest van de hoorn lezende. Maar hij was groot fan van de ex. Oké, dat scheelt. Ja. Dat scheelt heel erg. Ja. Want hij hier... Want als het van de eerste keer juist, het is wel muziek waarschijnlijk toch grondemast, had ik het idee. Hè? Ja, nou ja, oké. Maar hij heeft zijn eigen band, Shellac, en die zit heel erg in de lijn. We spelen, hij giet ik wel vaak op tour en we spelen ik wel vaak met elkaar. Ja. Maar Shellac en de ex op festivals en dingen en zo. Dus de best op een gegeven moment ik vreun. En dat is ik zo'n speciaal iets natuurlijk in muziek. Als me kost vreun op best, dan zit het op een hele andere manier bij elkaar. Ja. Als het ware. Ja. Dus dat werkt het heel goed. Ja. We gaan noemen draaien van de CD, album, LP, vinyl, maar wat daar nog een aan. Want er zitten alle muzikanten in een soort wachtlokaal. Ja, zeker. Ik was daar net meer tevreden hoor. Maar komt hij op 10 things doen? Ja, Sammy belooft van wel. Ja, de CD is er. De CD is er, ja. Maar dat is maar een vinyl. Dat is gigantisch, hè? De wachtlijsten. Het is ongelooflijk wat de wachttijden op dit moment. Wanneer verwachten ze hem trouwens? Nou, ze zijn eerst 12 november, maar nou kreeg ik al een mailtje van het wordt over het weekend, Mandy. Dus dat is juist over een weekend. Ja. Nou, dat is 4 dagen voor de release. Dan hel ik het op en dan breng ik het voort in Alkmaar naar de distributeur. En dan hoop ik dat het al je nog goed komt. Ja. Nou, het komt vast goed. Ah ja. Ligt hier geen angst precies. Visie om te praten. We draaien van het album, prachtig nummer trouwens, Buana. Training verleiden, skil je moe die garage. De band moet het nij om jij mee een koud blok marmer. Manche die winterkleer had op mij vlokken goelen razen niet wollen. Beleef je bitter kelt, ik zocht die heren verstjenjen, die moelen loekt waai. Die heren lezers van glas, die schaar ook naar klooi. De Lizzie, je bent te sliepen, die kan het zonder huid. Vlug, kom uit die stegen. Er komt een auto, maar in het dwaasstrode tuin. Broek even niet verstaan en klim net boven op dat verrekte standbeeld. Er hing je camera's, je had er duizenden online. De banden genocide, wie dat heren verstjenjen, die moelen loopt waai. Die heren lezers van glas, die schaar ook naar klooi. De Lizzie, je bent asleep, die ken het zonder. Prachtig nummer en een verrassend moment. Ik in het nummer trouwens, Buana. Komt van het nieuwe album van Zea, Arnold de Boer. Je wordt de gast in deze 1 op 1. Wist nog dat er neert weer. En wel grappig, we draaien straks ook nog even want ik houd het een soort horrorvraag. Gewoon een muzikant en de horrorvraag is meest in je nummer uitkiezen. Dat is verschrikkelijk, zo ik zou ik vreselijk vinden. Maar dan vregen mij en komst toe onderhoor nog met Lee Perry. En toen zei ze, krijg maar die grote klap in het nummer. Is voor mij een soort Lee Perry moment. Ja, ergens wel, ja. Ja, dat is iets... hij is, wat hij al je dienen, het is ongelooflijk natuurlijk. Ja, kan ik niet verstaan trouwens. Ja, nou net een paar mannen of nou een mannen denk ik verstaan. De grote producer natuurlijk, die met Bob Marley werken had en die de dub uitvoeren had en alles erop en eraan. Maar wat hij dus, die is
een fjouwe spoorrecorder omtoveren tot een tape reverb, zeg maar, en delay. Nou, en dus hij gebruikt het één instrument of één ding, een machine gebruikt hij om iets heel oors te doen. En helpt er een soort van magie uit in eens, een soort van geluid, werd toch hele generaties, hele muziekstromingen ontstaan binnen als het ware. Toch maar delay en reverb te werken en maar trance-achtige dingen in dub en zo. En en op een gegeven moment, hij kan echt zoiets aan manipuleren. Dat ze niet een keer een geluidje heeft, was misschien wel herkend of dat was iets bij veel, maar het liep het soms, dan komt het uit een oorde universum, zeg maar. En toch was dat erin helm dat het iets bechuttert of zo. En dat hij maar dit nummer X. Er zit een soort van spanning in het nummer natuurlijk. En dat had ik wel maar de tekst het waan. Maar ik dacht op een gegeven moment moet die spanning er ik een keer uit. Dat moet een keer ontploffen. En ik heb een hele grote Dual Showman Fender versterker. En er zit een hele mooie reverb op. En als ik die helemaal in zet en ik jou een klap op een versterker, dan spat het uit elkaar. En ik dacht, en in dat nummer, ik hier dat en ik dacht, en nou moet er op een gegeven moment pats, weet je wel? En dat moet er gewoon even in. En dat was ook iets, was dan oppikst ik van grote helden als Lee Perry of zo. Dat idee dat ken ik, ja. Zij staan nummer, maar dat ik harker echt even Chinamore op eigenlijk voort. Hè? Dat vies ik mooi om daarmee te boatsen dus. Jawel. Maar dat is heel zeker confronterend. Ja, maar dat is ik het verhaal. Dat jij ik bij het verhaal. Dat jij ik bij de tekst. En dat moet wel in het nummer dan. Zeker, ja. Dus dat krijgt erbij. Ziek is dat altijd in een song schreeuwen. Dan haast het natuurlijk in principe het veske, Ja. maar dan eerst een soort opname-productieproces in. Ja. En dan blijkbaar mixt er dan nog een laag bij eigenlijk. Zo'n geluid, kan je me voorstellen, haast net componeert. Nee, maar dat is toch wel de poëzie van het loert, van de muziek, wat er bij mij bij moet. Een dubbele laag of een dubbele boiem, Ja. een los einde als het ware. En dingen die voor mij de poëzie van het noemen nog versterken. Of zo. Ja, en dat is het mooie van was dan dwankist maar in de opname. En nou ja, werden Lee Perry de master van wie natuurlijk. Om daar dan nog maar te zien dat het nog een dubbele laag houdt. Ja, zeker. Ik heb het boekje hiervoor en ik lees dus de tekst nemen, Buana, met ik ordennoemers. En ik dacht, muzikant, maar dichter, poëet. Hoe zocht u die zelf eigenlijk? Ja, voor mij heel wat met die tekst bezig. Ja, dat is zo. En eigenlijk... en de publiceer een beetje als bijna op de dichtwijze. Hè? Daar had Monique Vogelsang me trouwens heel erg me geholpen met het hele artwork en de vormjouwing. Ben ik heel blij mee, maar hoe het boekje worden is. Dat is ik gewoon harte danken, absoluut. Maar ik voer dus oerzettingen, sowieso, dus Fries. Bij mijn vorige plaat moet ik hier ik al oerzettingen naar het Engels, omdat ik een heel breed publiek heb. Nou, mensen in de hele wereld die hebben mijn Friese veskes en kepen die cd's en platen. Maar bijvoorbeeld met dit nummer, Buana, had het fjouwer vertalingen in. Ja, klopt. Ja, dat moest op een gegeven moment. Ik dacht Nederlandse... Waarom? Oerzetting moet er ik bij, sowieso, want de vreemde mensen in Boeten-Friesland en ik om. Maar op een gegeven moment, bij Ginnet, bij mij hier ik al van, de nummer Kietepaard, de Franse oerzetting moet erbij natuurlijk. En toen dacht ik, ik wil bij elk nummer een vierde taal. Dus Nederlands, Engels en Fries binnen de taal, die liggen om me heen, heel dicht bij me. Ik praat elke dag Fries, Nederlands en Engels. Maar de bandlid, Andy van de ex, die praat Engels. Ik praat een soort Engels, ik maar mensen online of weet ik het wat. Ik praat een soort Nederlands natuurlijk. Ik ben in Amsterdam en Fries praat ik een soort, maar de familie, maar de band in Amsterdam. Ik praat gewoon Fries met hun en alles. Ik in Amsterdam, maar ja, zeker. Hier en Hieke, die leren gewoon Fries. Ja, superleuk. Dat ken ik net al. Dat moet zijn. Maar die vierde taal is een soort van bregen naar de vrouw van mij dan. En dus ik heb in elk nummer opzocht van wat is mijn vierde taal. En bij Buana, bij dit nummer dus, dat kiet eigenlijk over beelden, monumenten of standbeelden. En wat moest daar maar op een gegeven moment komt het beeld eigenlijk van Koen, wat in Hoorn stiet.
En nou, dus de Banda Genocide. En zo, dus dat is een link met Nederlands-Indië, Indonesië. Dus ik dacht, ja, dat is mijn vierde taal in dit nummer. Dat zit ergens in die tekst. Dus ik wil graag een oerzetting hebben van mijn Friese tekst in het Bahana Indonesië. En dus ik op ziek via mijn netwerk nog iemand die dat van mij dwang ken. En die heb ik voen. Dus, en zag ik voor elk nummer een vierde taal. Als een soort van bregen naar de vrouw. Ik heb in je nummer, het nummer voort, hier het krek al even hoor, waar het drumstel in om smieten wordt. Dat nummer giet er natuurlijk over dat ik net voortkoer. Dat hiet de mensen maar die verrekte corona. Dus ik denk, ik moet een oerzetting hebben in het Wuhan Chinees van dat nummer. Dat is mijn brein naar de vrouw. Dat is ik ken zelf de wereld nou net in, maar dit maak ik toch nog, hel ik de vrouw in mijn plaats. Is maar. Ja. Dus ik, Mirjam Vellinga van de AFOEK, vreeg je van, kist om je helpen? Kist er iemand die misschien een oerzetting maakt van het Fries naar het Chinees? Natuurlijk, joh. En toen zei ze, ja. Ja, en ik schrok helemaal. Maar ze zei, ja. Ja, meestal krijg je een hartverzakking bij zo'n vraag. Dus ik denk, ja, wat? Ja, nee, maar ze zei, er is de Dakota Wang, die wennetje in Lauwert, een hier komt uit China. En die is hartstikke toek. En die heeft heel snel Fries leerd. En die heeft die oerzetting van me maken. Dat is geweldig. Ja. En nou ja, goed, ik buanna hier nog even. Lihat diam dan dengar. Kijk, zwijg en luister. Want zou best ik onder de vertaling van deze bijvoorbeeld komen? Via of net? Ja, eigenlijk wel via de poëzie. Want Albert Hagenaars en zijn vrouw, die zitten meer in de poëzie. Hoeken. En omdat ik zelf, ik speel een soort met Brunja en Elmar Kuiper en zo, die Friese dichters en zo. Dus via die hoeken kwam ik wel bij mensen terug die me helpen konden met oerzettingen. En via hun netwerk, ik wil zo wat. Is toch? Hoe vies het trouwens om toch in die Friese taaltraditie die plakje eigenlijk, nou ja, zo staat dus wel wat op de eerste keer. Hoe vies dat leuk dat er wat in past of net? Ik wie Ardoen. Dus is die in Amsterdam, maar dan ben je internationaal georiënteerd, ben je met de ex bezig. Ik snap wel dat die in Fries gebroken wordt omdat die native taal is. Ja. Maar met dit boek en de vertalingen en contact met AFOEK en dat soort dingen, krijg ik een rol met die taal vandaar natuurlijk. Hè? Ja, het is heel nieuwsgierig hoe dat werkt. Ik weer Ardoen de week in de Westerkerken bij een van de vieringen van de Eeltje Hettinga die de prijs Gisbert Jaapeksprijs, hè? Gisbert Jaapeksprijs woon het. En dan zit er eigenlijk even tussen alle dichters, Friese dichters en de poëzie. En aan de ene kant ben ik natuurlijk een boetensteender, want ik kom vanuit de muziek. Aan de andere kant ken ik een aantal van hun. Ik wil ondertussen wel aardig goed. En ik vind het heel mooi hoe het al werkt. En wie een Deense dichter en een Friese oerzetting en alles. En fascinerend en heel mooi. Ik vind het geweldig. Je poëzie en muziek, je hebt heel dicht bij elkaar. Je taal is ergens een vorm van muziek, zoals ik wel eens. Taal is een vorm van muziek. Poëzie en de dichtkunst, het vertellen van een verhaal in de vorm van een versje, en zo, het zit eigenlijk heel erg dicht bij elkaar. Ja. Ik qua oorsprong en waar het waai komt en zo. Dus we vinden elkaar heel makkelijk. Ja. Elmar Kuiper is zelf ik muzikant. En nou, dus de dichter van Friesland is ik muzikant. En er zit heel veel. Tjeerd Brunja is ik een ongelofelijke muziekfanaat. En werk ik heel graag met muzikant. Dus de Fries van koor ik wel. Maar ik vind het zelf is het mooi om zo langzaam in die traditie te komen hier in Friesland. Maar dat best wat ik al zei, er wist boetenprovincie, Engels. Ja. Ik vind het heel leuk om daar van Safir, ik daar de deel van uit Maandje ken, om daar ik in mij te doen. Ja, en mijn eigen liedse bijdragen te doen. Ja, zeker, ja. We gaan nummer draaien. Het is een duet. Ja. Met Dina. Ja. Onleiding wie net volgens mij een soort crossover project van het festival Lied. Ja. En de deelnemers waren een aantal muzikanten, waaronder hem dus vregen om iets together te doen. Ja. Dit wie Schot in de Roos? Omdat dit nummer broekt has weg van die album of net? Ja, nou ja, ik kreeg de opdracht van Manchi, een Fries veske, maar in West nog nooit maar werken heeft. Dus ik op ziek. En toen kwam ik bij Dina uit. En die zong in het Engels. Ik vond het mooi wat zij doet. Ze werkt een soort Afrikaanse muzikant uit Senegal. Heel mooi. Ik dacht,
oh, dat zou wel wat worden kunnen. We hebben met elkaar het festje verlies schreeuwen voor het festival, maar het ging zo goed. En ik wie al maar dit festje bezig, wat moeten we doen als we geen geld hebben. Ik zei, zo die ik doen. Dus in plak van Ian zijn wij in de organisatie van Lied, we doen het waar. We doen het. Nou, dat mocht. en het werkte zo goed dat ik zei, Dina was zal hem opnemen. Want ik ben maar in een Friese plaat bezig. Ik wil hem heel graag op die plaat zetten. Dat vond zij ik een heel leuk idee. Heel mooi. En het is heel mooi geworden. We hebben een hele mooie video bij die zo een weekend online gong en alles. Staat wel op YouTube? Staat op YouTube, ja, zeker. En ja, ik ben er heel wies mee. Zeker heel leuk om mij haar te spelen, Nick. Ja. Begin hem draaien. Het duet dus tussen Dina en Zea. Oh, wat moet wij doen als wij geen geld hebben? Oh, mijn lief, wat moet wij dan doen? Rennen wij naar de stad voor een muntstuk als twee? En we zongen de zorg van uw zorg. En wat moet wij doen als er een band komt? Oh, mijn lief, wat moet wij dan doen? Ja, wij hadden mooi aan die mem en die huid. En we zongen de zorg van uw zorg. En wat moet wij doen als een van u ziek wordt? Oh, mijn lief, wat moet wij dan doen? Troost mij uit die nest, breng ik die naar die graf. En we zongen de zorg van uw zorg. En wat moeten wij doen als de hemel hem stilhoudt? Van het album Wist nog dat er neer weer Zea, dus dit nummer te keer mij Dina. Wat moeten wij doen als wij geen geld hebben? En ik begreep dat dit een beetje, dit wie een uitspraak die lezen in de krant of zo wat heen? Nee, Wie in het Nijs of zo? Nee, eigenlijk een online post in een vest en dat hier de titel What will we do when we have no money? En dat we kregen, in de tijd dat al mijn concerten cancelled waren. En ik dacht, oh ja, dat is een goeie. En toen heb ik daar eigenlijk mijn eigen, ik heb het opschreven en later op een gegeven moment ging ik zitten. En daar heb ik mijn eigen tekst van maken, zeg maar. Dus ja, dat is dus een oud Iers vestje, heb ik begrepen. Vandaar dat er een Ierse oorzetting is van mijn tekst. Daar was hij weer. Van, En dat gaat dan, what will I do when I marry a soldier? Is dan het oorspronkelijke vestje blijkbaar of zo. Maar ja, ik heb dat oppikt en ik hier die tekst dus op een gegeven moment van mezelf. Ik denk, oké, een goede vraag. Ik schreeuw hem eens op in het Fries. Wat moeten we doen als we geen geld hebben? En dus zo ben ik verder gegaan. Ja. Even de vraag om de labelbaas, de verkoper, de middenstander in die Arnold Boer. Ja. Wat is dit voor album? Hoe verkepen is dit? Met welk verhaal? Het is een cd en boek of een LP en boek. Een mooi Frieske vestjes. Het boek zit vol met oerzettingen in alle talen. Eigenlijk in 16 verschillende talen komt het op deel. En tekeningen en artwork, zeg maar. En de muziek is direct, minimaal, poëtisch. Ik denk dat ben wel woorden die ik broek dan, zeg maar. Het minimale zit hem in het, denk ik, dat het een soort van iepenhieten in het geloerd zit. Ja, en ik heel opvallend op deze plaat, maar dat doet wel vaak. Dat is een beetje in stijl. Vaak een heel op herhaling. Hè? Bijna Philip Glass-achtige wijze, bij wijze van spreken. Dat is een soort loopje bijna spelers. Ja, klopt. Er begint echt een loops, dat spelers dan gewoon. Ja. Maar dat jouwt spanning, hè, in een nummer. Ja, zeker. En die het spanning is ziek is dus heel vaak.
Ja, en ik heb wel tocht van hoe broek ik mijn gitaar. Weet je wel? Ik ben net een traditionele gitarist. Ik ben begonnen met drummen en trompet en omdat ik wel heel erg hard van het ritmische en zo. Dus, En dat ziek is wel. Ik heb zeker Ja. op deze plaat. Hè? Ja, zeker. Ik broek eigenlijk dacht ik, ik broek mijn gitaar als het ware als een drumstel. Om een ritme te maken. Dus eigenlijk, ik wil die loops, dat repetitieve. Dat is ik iets wat ik, ik ben heel soort in Ghana geweest en in Ethiopië en in Kenia en ik luister een heel soort van van die muziek en ik leer daar ik van en ik maak me dat eigen en ik broek dat ik weer. De manier waarop zij hun instrument, ik broek percussief soms, wist wel, en dat soort dingen. En ik dacht, het is automatisch en ik weet dat dat dus een soort middel is, maar daarmee vechten jou een heel veel nadruk op de teksten voor het dadelijks. Ja. En dat was dus ik heel graag. Absoluut, ja. Ja, dat is wel zeker. Ja, ik wil wel... Dat is wel echt het onderdeel van het verhaal. Maar soms dan broek ik die teksten ik weer in het ritme, als het ware. Dus het versje we weer omkomen, daar zit een heel soort... ik zong echt het... We weer omkomen, we weer omkomen, we weer omkomen, we weer omkomen. En dan op een gegeven moment, daar had me nog in tuutje. En dan... Zo broek ik zo'n woord om een bepaalde sfeer en een bepaalde cadans. Want ik heb bij meerdere noemers die herhaling in de tekst om het weer Ja, omkomt. precies. Ja. Of zin uitsplitsen en dan eerst op woord en dan ritmisch en dan heel langzaam merk dat er naar je verhaal daar werkt. Precies, ja. Dat lijkt me een behoorlijk ingewikkeld proces om te schreeuwen. Of ontsteert het vanzelf? Ja, het komt wel vanuit een drang omdat dat gewoon onderdeel is van het verhaal wat ik vertellen wil. Ik bedoel, dat zijn soms van die ideeën die komen ergens bij en die passen dan ineens in dat nummer. Ik heb altijd een pen bij me en ik kijk altijd een schrift in mijn tas of een briefje in de boes of een envelop of wat dan ik. En ik schreeuw altijd dingen op. Als ik ideeën heb of zo. En dan heb ik een oude telefoon. Mijn dictafoon erop. Ah, kijk. Dit is een hele oude telefoon. Maar die is ook perfect. En dan neem ik snel wat ideetjes op. Of zo, wat het is echt sketsen. old school. Hè, dit, Ja, zeker. Ja. Oh, fantastisch. Ja. Schreeuwst toen die muziek goed in die zin van akkoorden en zo? Nee, net echt eigenlijk. Dat valt wel mooi. Ja, ik schreeuw de tekst wel echt op. Ja. En op een gegeven moment print ik die uit. En dan hek wat. En dan zet ik er wel wat dingetjes weer bij. Ja. Maar het net zei dat we straks in die songboek, administratie een soort songboek maar akkoordenschema's vinden. Nee. Dat heb ik net. Nee, dat zo'n woord wel moeten, ja. Dat word ik besteed ik Wat uit. komt er net van dus? Kun je door Noord lezen trouwens? Jawel, ja, van trompet heb ik dat leerd. En Bogeman, hè? Goeie opleiding. Zeker, ja, zeker. Wie deze plater zonder corona kwam en in deze vorm? Of is dit echt een reactie op de oren onder het wat hier? Want het is een intuïtief figuur, hè? Ja, ik denk dat... die levert die ook even op een kop en die gezin. Ja, klopt. En hier zit wel zoveel werk in qua ik het uitzieken van die vierde taal. Want voor sommige noemers ben ik echt in de archieven west ik en zo. Dus er zit, die tiert hier ik net hand, ook altijd op tournee west weer. Dus het werk, hoe vol het worden is, maar het hele boek erbij... wat dat betreft heb ik een voordeel van hand, als het ware, dat ik thuis weer. Een jaar lang. En daarom is dit wel een beetje het product ervan dus. En ik moet Tajan dat op een gegeven moment, ik zie thuis en er kwam geen geld meer binnen. En ik dacht nou heb ik wel, maar ik wel op zoek naar wat steun. En Mirjam van Avoek hier alles zijn van, nou morgen ging ik daar van, hey, als dan weer naar je Friese plaatmakers, dan moesten ze even contact opnemen met Avoek en met wat partijen hier in Friesland, want wij kennen heus van marmerwerkje voor dat soort dingen. Dat is hartstikke leuk. Dus ik hier haar al opbellen en ze zei, nou, we willen zeker helpen. Dus zij had me een heel soort geholpen, maar de oerzettingen en alles, maar de stavering. En Popfabriek en Explore de Noord, die raakten heel erg geïnteresseerd in wat ik ontwaan weer, omdat het zo internationaal is. Maar die oerzettingen, maar die teksten. En omdat ik Frieske versjes over die hele wereld speelde. En ik denk, nou ga ik hun opbellen. En ze zei van, kunnen we maar wat doen, want ik ken wel wat hulp broeken. En toen ben ik echt heel blij met dat Explore de Noord en Popfabriek zijn van, we maken hier een mooi project van.
En wij steunen daar dan daarin. En we maken een mooie release tour. En die is dan 29, 21 november. We beginnen in de Neushoorn, tijdens Explode Noord. Ik maak gasten uitnodigen van hun. Die mij werken hebben, maar de oerzettingen, maar mijn, dus internationaal, zeg maar. Er komt de Vietnamese band die de Vietnamese versie van het nummer Waar we omkomen spelen gaan, zeg maar. En dus dat is wel heel speciaal voor hen, ja. Okay. Nog even één keer de datum en het tijdstip. De, Mijn schaamteloze reclame. ja, 9 november. Explore de Noord om 11 uur in de Neushoorn. Goed zo. De wie hoort een jonkje die rammerde drumband mee in Makkum. Ja. En die kwam bij de Harmonie en die leerde orgel spelen, leesde ik. En die had nog een prachtig album uit. Hij is de 50 in het zicht. Beste Grutskop, dit document. Absoluut. Is het een mooi document? Ik een beetje in retrospectief. Dus denk ik, die kan je toch mooi ontwikkelen naar zoiets als dit. Ja, zeker. Ja, dit is wel weer een nice stap. Ik wil nooit 2 keer dezelfde plaat maken. En na een moe ging ik deed, dacht ik van, goh, hoe zou mijn nieuwe Frieske plaat eruit zien? Ja, hoe noof je er? Ja, precies. En dat is toch wel weer een nieuwe hartstikke worden. Zeg maar. Dus dat ik het zo mooi en zo een internationale verbinding in mijn Frieske muziek brengen kan. Dat maakt het, dat jij het gewoon ik bij mij, zeg maar. Want ik wil toch, zodra het we kinderen vrouw in. Maar best wel blij dat het dit laat had. Al die jaren in de muziek. Ja, absoluut. Dat ik dit zou dwanken. Dat ik dit zou mind zie. Inhoudelijk. Maar qua dat het me lukt om 15 oerzettingen in vreemde talen van elkaar te krijgen. Wat heel speciaal is voor mij. Via mijn eigen netwerk. Wat ik zou opbouwd hebben al 120 jaar. Dus dat komt wel al bij elkaar. In zo'n album, zeg maar weer. Ja, daar ben ik wel heel gruts op, zeker. Kan ik me voorstellen. Ja. Het is een prachtig album worden. Wist nog dat er neer weer. En toch draaien we de laatste plaat net van dit prachtig mooie document. Want kan ik vragen, meest in je nummer uit zie ik je. Ja. De kans met 12, maar we toch echt in. Oké. Lekker horror van Ja. elke muziek. Ja. En we eindigen deze uitsturing bij Lee Perry. Waarom? Ja, Lee Perry's grootheid had al even een beetje hoor hem hoor. Maar er zijn meer grootheden in de muziek. En de zit ongetwijfeld ook wel wat van luisteren en misschien wel eens live zien gaan. Waarom deze man draaien? Nou, eigenlijk ik wil toen stoot me terughield van er is hier een horrorvraag. Neem maar een nummer maar. Het eerste wat me te binnen skeert is wel Lee Perry, want het is nog geen mannenlied dat hij verstoren is. Ja. En hij is gewoon een van de grote held, absoluut. Hoe hij muziek maakt, hoe hij er maar omgaat, wat hij produceert, wat hij qua tekst is en docht en qua mens, alles. En omdat ik een speciaal connectie heb met hem. Want ik heb dus een keer met hem werken voor de plaat van King Aishoba, 1000 Can Die. En wie ik aan het produceren en aan het mixen. En King Aishoba, dus de Ghanese muzikant, we winnen visiten op een vliegveld. En ineens rent Lee Perry daar, my Mad Professor. Ik een dub producer. Ja, een hele grote trouwens. Ja, geweldig. Ja. En we zitten in King Aishoba van, hey, dat is Lee Perry. He's a legend. He's a legend and he used to work with Bob Marley. En King Aishoba, wie helemaal zo van, oh man, Bob Marley is een grote held. En I think I need to meet him. Dus wij daarheen. Ben je straks een oorvleen? En ze hebben elkaar de hand en ze hebben praten. En Matt Professor, die zei, I know King Aishoba, I have his records. Hij had dus in een platenwinkel een plaat kocht die ik uitbracht heb op Macam Records. Matt Professor had gewoon LP's die draait van King Aishoba. Dus Matt Professor vertelt aan Lee Perry van, he's from Ghana, he's a fantastic musician. Dus zij maken elkaar op de foto en dit en dat. Nou, even een connectie, e-mailadres. Ja, voordat we naar vliegtuigheli en zaad vluchtheli. Anyway, we zijn bezig met die nieuwe plaat van King Aishoba. En hij zei, I want to feature the legend from Jamaica. Lee Scratch Perry. He needs to be on my album. Ik denk, hoe kunnen we dat doen? Ja, zo? regel het maar Nou even. ja, maar ja, toch maar e-mailen en zo. Maar met zijn vrouw en alles en dit en dat. En hij zei, ja, hij wil het wel doen. Stuur de track maar op.
En maakt ze er een loop van en ik ging er doorheen. Nou, ik heb dat eerst aan. Ik jij een heel skoft niks. Ik denk, nou, als dit nog wat wordt, had het hartstikke druk natuurlijk. Op een gegeven moment, op een miljoen, krijg ik een bericht, een sms van... We are in Jamaica now, we're in the studio, please send us the tracks. Ik denk, oh, nou, voor het nog maar een keer sturen, hoppa, e-mailen, dit en dat. Een letter kreeg ik een WeTransfer, my vocal tracks van Lee Perry, waarom. Hij zei, please, this is what I have for King Aishoba. I hope, you do what you do. Zo. Dus ik hier size vocal tracks van Lee Perry daar. Wow. En ik kon dat mixen in dat nummer. En ik zie het maar die koptelefoon op en ik dacht... Ik was een soort van high van dit is het meest ongelofelijke moment in mijn muziekgeschiedenis tot nou daar. Absoluut. Is het wel? Ja. Het is ongelooflijk om dan met dat materiaal te werken. En dus mooie story. ja, fantastisch. We draaien door de lijn. Maar allereerst, dank u wel. We treffen die ook nog bij Noorderwind op televisie. Ja, leuk. En daar ben ik hartstikke blij mee. Ik vind het een mooi album. Wist nog dat er neer weer. En wat mij betreft tot de volgende keer. Morgen is de weer. Dank u wel. Graag dingen. Dank je. En goeie reis weer naar Amsterdam. En ik hoop dat het gauw weer omkomt. Oh ja, zeker. We draaien dit op verzoek van Arnold zelf dus. Gotta Have Dub. Upsetters zit er nog onder. En dit is Lee Perry. The things that keep the smile on your face.